Wij zijn Annelinde en Dion van Linde en de Rattle Shakes. Wij hebben een voorliefde voor bluegrass, country, blues en rock'n'roll. Het lijkt wel alsof het in ons bloed zit. Daarom gaan wij naar Amerika om meer te leren over de roots van onze muziek. Volg ons op dit avontuur van Nashville naar Memphis, Tennessee. When I look in her eyes, it ain't no surprise. Sparks started flying like the 4th of July. She gets me so hot and my heart starts popping. We zijn hier op Schiphol en we gaan zo meteen het vliegtuig nemen naar Washington DC. En daarna vliegen we weer naar Nashville. We vinden het spannend. Ik heb vannacht helemaal niet geslapen. Op naar country, home of random music, home of the country. Gun, she's fun to handle and she packs a punch like a Roman candle. She's a pack of black cats in a red paper. Nashville, met meer dan 180 kroegen waar dagelijks van 10 uur 's morgens tot 5 uur 's nachts live muziek wordt gespeeld, is dit de place to be voor ons. Iedere dag gaan Lynn en ik langs verschillende musea, spreken we met locals over de music scene en komen wij iedere dag een stukje dichter bij de roots van onze muziek. Man, als er één ding is waar ik mijn hele leven naar heb zitten uitkijken, dan is het deze reis wel. Nashville is voor mij meer dan de hoofdstad van muziek. Het is voor mij het epitoon van mijn ziel. Alle muziek waar ik mee ben opgegroeid, dankzij mijn vader en mijn moeder, komt hier vandaan. Het is hier echt geweldig. We zitten hier nu op Broadway Avenue. Kijk maar eventjes. Elke verdieping staat een band te spelen. En ze zijn allemaal stuk voor stuk zijn ze zo goed, niet normaal. Ook de bluegrass muziek komt hier vandaan. Een van onze lievelingsnummers is Church Street Blues van Tony Rice. Een waanzinnige gitarist die met een stalen gezicht virtuose snelheid in zijn vingers had. En vol van euforie, nieuw in deze stad. Overal muziek, aardige mensen. Kortom, wij zijn helemaal op onze plek. Oh man, wat een stad! Wat voelt dit als thuiskomen? En toen gebeurde er iets bijzonders. In het donker lopen wij zo tegen Church Street Avenue aan. De straat waar ons lievelingsnummer is geschreven. Hier moesten wij even stilstaan. We hebben letterlijk een stukje roots gevonden. Gewoon op straat in Nashville. And I got myself a rockin' chassis, but I can lose this thing down. Hard time, head on Church Street Blues.